Aan deze tafel op dit moment Gea Broekema, Alzheimer Nederland, welkom. En Marion Schmiets. En we beginnen, dames, met een spelletje. En dat komt allemaal omdat u vanuit Zevengram graag spelletjes doet en een dementiegame heeft. Want dat spelletje wat u heeft, dat heeft eigenlijk 2 winnaars, hè? Ja, het heeft uiteindelijk, als je het spel goed speelt, zijn er 2 winnaars. We beginnen met de vraag van vandaag. Die hebt u eruit gepikt uit dat spel. Ja, ik wil een hele leuke test doen. Uw oma is jarig, zij trakteert u op vlaai en ze wil die vlaai gaan aansnijden. U denkt bij uzelf, oh jee, als dat maar goed gaat. Wat doet u in een dergelijk geval? Oma, zal ik helpen? Dat denk ik. Zal ik u helpen? Dat is een mogelijke oplossing en dat is ook een voorbeeld vanuit de game. Dan staat er een vraag, net zoals ik u net schetste. Wat doet u als oma die licht dementerend is, de vlaai wil gaan aansnijden? Dan is antwoord A is bijvoorbeeld, ik vraag oma, zal ik helpen? Ja. Dat kan. Vraag 2 is, u doet niks en u geeft oma de ruimte en de tijd en u laat haar rustig die vlaai aansnijden. Of u zegt, oma, doen we het samen. Ja. Dat kan. Op het moment dat u dan op de pc de vraag aanvinkt, dan is eigenlijk het allerbeste antwoord dat u oma gewoon in haar waarde laat, haar de eigen regie laat voeren en haarzelf die vlaai laat aansnijden. Want dat is heel belangrijk. Dus niet, had u het geweten, mevrouw Broekema? Had u, want ik gaf niet het goede antwoord. Ik had hetzelfde antwoord, zo van misschien moet ik er even helpen. Ja, dat had ik bedacht. En het is dan toch beter om iemand... Is het toch beter om oma het zelf te laten doen? En uiteraard, als het dan echt niet gaat, dan help je wel. Maar in eerste instantie laat haar zelf die vlaai aansnijden. Oma voelt zich happy en u bent ook blij, want oma kan het, ze is trots en het gaat goed. Dus vandaar een win-win situatie. Dit is dus voor mantelzorgers heel belangrijk. En mantelzorgers bedoelen we kleindochters zoals ik of... een partner kan het zijn. Het kan iemand zijn die voor zijn vader of moeder zorgt. En die het even niet meer ziet zitten. Die het even niet meer ziet zitten. En Ja. dan kun je denken van, nou ja, ik ga die game eens spelen. Ja. Wellicht vind ik daar het antwoord. En ik kan u verzekeren, er liggen heel veel antwoorden. Ja, want er zijn heel veel dingen die we dus beter zouden kunnen doen als we beter begrip hebben voor mensen met dementie. Ja, dat klopt. Maar je bent toch heel vaak, want dat wil ik eigenlijk zeggen, mevrouw Schmiets, je bent toch heel vaak ook een beetje bozig en narrig. Ik weet het dan vanuit vroeger bij mijn oma. Als iemand steeds iets verkeerd doet, kan je wel eens geïrriteerd raken. Ja, dat klopt. Er is ook heel veel frustratie, verdriet bij mantelzorgers. Dat klopt allemaal. Maar ik kan u verzekeren, ga een keer de game spelen en u komt tot hele andere inzichten. Het helpt u echt. Echt waar. U heeft die game al eens gespeeld of niet? Nee, ik heb hem niet zelf gespeeld, maar ik ken hem wel. En we werken eigenlijk ook samen, dus dat is wel heel leuk. Klopt. Want er staat informatie ook op de game vanuit Alzheimer Nederland. Dus dat is hartstikke leuk dat we ook samen aan tafel hier zitten. Maar wat ik ervan hoor, kan ik me wel echt heel goed voorstellen. Dat het enorm helpt, omdat het gewoon de verhalen, de beelden zijn. En dat je eigenlijk twijfelt over die 3 antwoorden. Ja. En eigenlijk is alles natuurlijk wel een beetje goed. Ja. Maar wat is eigenlijk nou het beste? En ik Ja, denk dat dat precies. heel ondersteunend is voor mantelzorgers om dat dan Om in hem de even game te raadplegen ja. en gewoon tot andere inzichten Ja. te komen. Ja, waar je Eigenlijk zelf is de geen rust enkel niet, antwoord fout. Ja. Maar het antwoord zoals ik net schetste is het beste. Ja. Ja. Er is steeds meer steun voor mantelzorgers. Ja. Samen Dementievriendelijk is ook een project wat gedragen wordt door uw stichting. Dat zit ook echt wel op die mantelzorger, hè? Ja, nou ja, Samen Dementievriendelijk is vandaag gelanceerd. Is landelijk gelanceerd als campagne. Maar ook hier in Limburg zijn ontzettend veel mooie activiteiten. En ik begreep ook hier in Roermond, en dat komt mogelijk ook nog wel aan de orde. Maar het is een heel mooi programma. En dat is eigenlijk waar het op gericht is dat mensen met dementie zo lang mogelijk zelf mee kunnen doen in de maatschappij. Maar eigenlijk daarmee ook de mantelzorgers het langer vol kunnen houden. Dus wat zo van belang is, dat je kijkt naar de persoon met dementie. Dat is waar Samen Dementievriendelijk over gaat. En van jong tot oud kan je iets betekenen. Ja. En waar Samen Dementievriendelijk eigenlijk in moet helpen, is dat je een beetje uit die verlegenheid komt. Want wat ik hoor van bijvoorbeeld een jongen die bij de supermarkt werkt, een student, die zei, ja, dan kwam er elke dag die mevrouw kwam dan binnen en ik ging gauw een rondje om, want ik wist niet zo goed wat ik moest doen. En toen hadden ze die training gevolgd bij die supermarkt in het kader van Samen Dementievriendelijk. Hij stapt nu op die mevrouw af en hij vindt het zo ontzettend leuk, want hij kan eigenlijk met iets op een simpele manier kan hij heel veel betekenen voor haar. Ja.
En hij is over die verlegenheid heen gestapt. Dus het zijn Dus maar dat hele is wat kleine we- dingetjes eigenlijk. Hè? Ja, maar wel die enorme betekenis kunnen hebben voor de persoon met dementie en voor de mantelzorger. U kunt het overzien, want u bent van Alzheimer Nederland. Ja. Wij in Limburg, we hebben hier vanavond het idee dat wij er ontzettend veel aan doen. Hebben we een beetje bij het rechte eind? Jullie hebben het ontzettend bij het rechte eind. En ik kan het heel goed bekijken vanuit het perspectief van Alzheimer Nederland. Heel Limburg heeft afdelingen van Alzheimer Nederland met vrijwilligers die de belangen behartigen, die activiteiten rondom Wereld Alzheimerdag organiseren. Maar ook Alzheimercafés, ook hier in Roermond, een Ja. prachtig mooi Alzheimercafé hebben. Het is trouwens ook ontzettend belangrijk, hè, een Alzheimercafé, want daar kan je met lotgenoten praten. Dus in Limburg gebeurt er ontzettend veel. En dat vind ik echt ontzettend leuk om hier vanavond ook te zijn. Ook om te zien hoe de vrijwilligers van Alzheimer Nederland juist ook samen met gemeentes en andere mensen hier in de regio bezig zijn om samen dementievriendelijke handen en voeten te geven. Ja. Wilt u nog wat eraan aanvullen? Ik zie u de hele tijd knikken. Ja, ik kan me helemaal aansluiten bij het verhaal van mevrouw. En ja, ik zou nogmaals iedereen een dringend beroep willen doen. Met name al die mantelzorgers. Ga gerust een keer het spel spelen. Ja. Op Want het is een spelletje. Ja, oh ja, u heeft daar ook nog een We hebben internet de websitenaam wil ik graag noemen. Dat is www.dementiegame.nl. Een Hij is spel helemaal gratis. met alleen maar winnaars en nog gratis Alleen ook. winnaars. Ja.